Apostel Delis, hoor u, Pastor Ketering, hoor u, die laaste spreker vat ons huis toe. Nou, moeder u het hier so saam met Delis kom aangekom. Welkom, welkom, nee? Amen. Welkom in Terbaan. Wat er taal praat, je moet een vreemde taal praten. Ik nou heilige geest taal praten. Is het alright? Alright, ik heb nog gedacht, onze tolk weer nodig. Onthou nou. Tolken. We zullen het nou krijgen. Amen. Die gaan nog zeker nog bij andere talen. Engels, Rundu, Caprini. Amen. Zijde. Alle naties. Alle naties. Alle naties. Nou, jullie koortje pas hier zo. Hij past 100%. Hier is kleerlingen. Hier is pastors. Hier is namas. Hier is damaras. Hier is Hereroos. Hier is Ovambo. Rundu gaat ook nog komen. Capri ook. Amen. Amen. Kom eens, geef je een prijs. Wie zal eerst nog eens? 2 Apostels 3. We give you all the glory. We worship you. You are the Alpha and Omega. We worship you. You are the Alpha.